sticht nu de ganse dag over dat klein stukje gedaan? Nou, eigenlijk is dat van vorige week. Ik heb het pas weer opgepakt. Dat Zo'n kindertruikje. zo doe dit op, hè? Iedereen zit maar weer in de slaap achter ons rond te draaien. We zitten even voor eens plezier, hè, jong. Wat schok een paar. Wat voor maat moest hebben? Nou, ik heb er alleen met loker in. Kun ik voor de griegelen? Kun ik griegelen? Dat ze eigen goed lopen, kunnen ze het nu meenemen. Eigen goed lopen, kunnen ze het nu meenemen. 12,50 van wol. Is dat gek? Dat gaat met die draaien. Dat zou dat niet doen. Vreselijk, daar hebben ze niks aan. Daar hebben ze niks aan. En met die draai, dat doen ze die twee. Voor zien we dus draaien. Hé ja.